Ah ja. Sais-tu qui was bij ons was nog de... Marianne Hamon. Ah ja, Mariana was ja, Mariana Hamon, hè. Ja. Aga Was Louis Nicole. Louis Nicolas. Ja. Aga hi was op pilauer récemment et varlech. Hier is de bij Pinoer zie je. Aga. En zij laat pas de keer man. Dan is heel zout. Ah bon? Dan daar commande, begin waar commande, hè. Hier wat ik daar van uur. Hier daar commande. Aber heute sind so nach was ein Tibras war ja mal genug kein Büro mal hier. Aber kein sei la pour da. Sei souvent de Sei la pour de on de boîte. Oh là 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 là. Ja, du kennen nous auch pas und du. Bah ja. Aga di me deo varlech. Aber die meeste dingen goed zien nog ja. Aga wat descendant de se roharezek pe nous as. Wat kan er hier gehad? Naam, daar Grijskebril. Dus daar geiskeer. Mir auf den Kreiskeer ja. Dus permanent c'est. Ik ben rest in de boerderij. Et bonheur. Et bonheur hier. Ah bon. Aga ha wa pilauer pe méchance pe dire wet. Nou ja, had die pillen weer. Aga zo marvet goudeze. Van zo maar tribal la so. Sei la per rugen wa. On dit wa maar. Mais ben nou, ik dan spelen wa, pe go bedel de meze goze go maar goaz van der. Et moi de marvet gan Norton Endro gan. Gan de bilou. Ah bon, un accident belak. Un accident na be dia pennen, pas de brassos ben don do brassos zo sacré dirage. Mais ah gan. Gan de gara ge bar quoi. Ah ja. Agora pil de gara go la mo so. Ah bon. Ja. Ouais. Mais go dizer vam na bitte meze den tag. Agora hier pil aéria. Ah bon. Ja. Et moi Gral Leandro. Non, ne pas Gral. Ah non, mais so Baudry. Baudry. Oui. Mais so Gral zo pegur, no goaz wat mal. Ah ja. Goaz ni zo. Ah ja. Ja, en we zien dat van toen. Aga, moi zo. En zo'n leesding. À Nice. Ja, Nice, ja. Ah ja. Ja. Juist waar, en wij dat pauze naar quoi. Pegur, en van wat ken les waar die me. Aga maar du die perso wat ken nou la de rugen voor maar van mis. En van wat ken nou la de. Ah bon. Ja. Aga van daar waar dat moet ze bij spelen op maar om taart misra. En dat die heine mosse. Ah bon. Ja. Maro anta de pêcheur de blauw c'est bah. Oh, een beetje blauw van oud. Dan gaan we bier in de soep. Oh, ja, een beetje blauw van hè. Non. Aga, hi neus get varlech neus d'astu met ar pilou e ba e... Dat is ik die hij. Pilauwe. Aga waget... Hij na kendra pas hij tegen Pedroge. Hij na kendra pas ook gerne. Agora ze bij je. D'astu met Tout waar, dat is toen waar. Ja. Ja. La goyet monsieur non negissé a go robar a memes tra et mais o andrates au pel de samandes kishen oula enfin peller et de ludiak kaze. Ah ja. Aga hi o robar a memes tra trobar testum marpiu et barzer garde negissé quoi aga van ar mark des Ja, go ze bij je macht das kon nee. Ja. Hoe ze na belas kendra na gebete wat das de garantek na. Ah bon. Ja. Ze gaan maar dan menes zo betel basé. Dan monsieur menes. Et Pruinek. Et Pruinek. Ja. In Nice mais was go ze na bien en place. Ja. Ja. Ja, hi neus planté din tout dan trouwens. Ja, on va arrêter. Maar wij même was aan. Ah bah ja. Agri 87 n'équipe moi. 88 grand été au 1899. 88 op lang na ja. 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 En ik heb hem bien hè. Madame Briou et liep non. Non, ne voyez que Gualva d'un hi ne songe comment va pénance membre commence. Ja, die nu dat nieuws. On is net Madame Briou bien hè. On ik een machine. Ik kan mij daar wezen. Man kan je zeggen wat dit zijn. On is net dat mam Pierre-Marie Mede. Allee, bonheur alles ben je werden. Ah bah ja, ze moest met Ja, vieux quoi. pénance dan Dat blond, dat is blond hè. la verse blonde. Dat is blond ja. Ah bon. Agehen de bedieren na gemosse daar mintin. De mont mijn hom de verse blond. Gado Harry quoi, gado Sherba. Ja. Et vraiment me stud de se roharezek men la saison faut pel meske dus la saison 1850 tud de sa ronvet passé ko Ja, botar la vidéo heze gama. En daar hij met ris again. Age die jivru age pilouie. Mais raison maar enfin zo maar ten. Aga moi moderne brin. Met Rosmarine ki. Aga had zo kleven daar nog was daar de hond en e bot cadeau. Ah bon. Aglebeer. Pegur hier de maar meer. Voor ja. En eerste scolaire dat er meer agustum dia. C'est une maîtrise quand je neergeer. Monsieur Botorel, bot cadeau. Votre cadeau. Monsieur Botorel, François-Marie. François-Marie Botorel. Oui. Ik heb mes bit foto. Enfin, Kevin mes Again had hen dictionnaire hier. Ka ins be pilou jong gis am skadi fru. Pour Maruda. Agrego daar nog hise gama. Met de rozen Marula, ha. Aga ja heel gas. Ja, maar dit maar toe denk. Ja. Ja. 78 gevind je. Je beste scolaires. Agrego dus een jaar de meer. Je moet kar. Jamais votre cadeau aber juste Ben een draag zo brengen ver hon waar bastos. Ah bon. Ja. Et même moi photo you azem et nous geft termine vraiment. C'est-à-dire agevo dans ces ogret grand Louis Priser pot de ce annuel quat. Immer zo daar machine kit. Jean-Marie Carcarek. Ja. Oui. Voor dingen zo schon, voor Jean-Marie Carcarek, ja. Dan meid we passeren erkent de die zo was een tuklei. Je meid gewoon een hand aan mijn boek. Ah bon. Ja.
Kent het die zo was natuurlijk. Hein, ik heb ook in. Ja, maar Ah bon. Maar Oké, helemaal, dus ik heb je hoe zuur gaat die met Fashion Thomas? En zo daar bistro. Ja, Die heeft zo bij ons. ja, maar een schrijf van Gozel. Ah bon? Ja, een schrijf van Lernet Graaf. Ah, nu is het Ja. Ik heb allemaal we hebben geschreven François Martin, quoi. Tout dan nu de Saladin en Franche Thomas. Ja, Fashion Thomas niet. Dus ben Navalle. Ja, ben Navalle. Ja, dan zijn er wel voor dat we geschreven dan. En Brem nak gewoon, oh man, daar rennen traai, heb ik een chance aanwezig was. En dan ga ik het daar in. Ja, maar non, mais bon, dus schrijf. Ah, ja, dat is een kakari gedaan. De ballon berg, het is là. Baron ik beer. C'est vraiment dus. Ja. Ah, Fashion Thomas, il vient tirer là, je me regarde, il dire. Il y avait notre encore notre piloère là, François Martin. Ah oui, François Martin. Ja. Ils sont bourrés de noms. Ja, c'est vraiment dat ik het deze François Martin dus in een Petra. Ja, assez ouais. Trop dans nos fois. Ja, vraiment, tout comme Franche Thomas, qui est en compagnie de sa fidèle jument Biche, bat la campagne durant quelques mois sur les territoires des communes de Comana, Saint-Cado et San-Rival. Oui. François Martin, lui, j'ai pilé au coste Carnoët. Ah bon? Ja, en een rivreux, Louis. Et vraiment, ik reed me daar gaan traven dit. Ja, c'est secteur, quand il voit, même ce qu'avait tout de ce Brénilis, il voit des costes fouinants, quoi. Ja. Voilà, avec Franche Martin, il voit des costes de Carnoët, quoi. Wie de koste Carnoët, ja. Carnoët. En een rivreux, wie j'ai. Oui. Oui, Martin hier. Puis, c'est Pépini, dans les secteurs. Ah, Pépinaï secteur, ja. Ja. Agren, la botorelle, dan, Frans-Marie Botor, là, et puis son frère. Arren, wie j'ai barzé, koste Krozen. Ah bon? Ja. Saint-Nic, had een tuza. Saint-Nic, en c'est. Ja. Mais zo de sterk, mais misschien dan, enfin, tout en, Ja, als dat zo, heb ik er helemaal bier, hè. Maar we zaten, zit een nuin, die naar een plaats de zaad, quoi. Ah bon? Ah, ook après, elle voit dans sa fait. Ja, dan, voor Brise was uur. Ja, voor Brise, hè. Ja, voor Brem, die j'ai 85 ans. Er, mais j'ai chambier, oui, vrai, quoi. Ah, ja. Ja. Bon. Ja. Bon, ça, Je suis là, maar aussi. Ja, maar Jean-Marie, nu is je gewoon. En Jean-Marie, die is Gourin. Jean-Marie Cap. Karkar, die is Gourin. Ah bon? Ja. En dan zijn we les secteurs, quoi. In een sector. Hè? C'est deux, ça. Ja, Dan zijn we, Nou, sectorien, quoi. ja. Ja, ik vrij op Piloer, hè. Maar dat is een paar goeie. Ik heb wel wat boeren niet heb, Moest ik gebleven, je prijs. Hij is helemaal iets. Ah, dat helemaal lijst niet op de helemaal, quoi. vraiment. Ah, ja. Maar ja, bij wat tu te van weet ik dat de binnen, dat ze betek een orient bij tout waar. Ja, ik ging daar kiezen en toen. Ah, ja, tout dan. Ja, doe dat paanken. Maar doe maar kon, dan doe me straks, want dan doe je in brand. Ben ja, Heel weird. Ja. Toen doe je dat met toen doe je in Zico. En wie zijn daarna, wie zijn vetto. En wie zijn daarna, dat toen draag kano en dan nog heb je squeeze en doe nog een draag. Ja, vraiment, toen dan. Als je doet. Ja, geen télé, vraiment toen. Als je doet. Ja, ga je maar gewoon nog geen, dan moet het Ah ja, en dan noto pelloa, ja. Breugel, Maria. Ah ja. Noto. Ja. Ja. En dan nog was van bonieren, wie zie je. En wie zie je nog dat vergaderen hier. Wie zie je pilloeien. Dus, Wat cadeau. met cadeau, ja, mais même si tout arrive dan, Ja. parce que arrivé arrière. Naam. Hoe je nou wat je doet, dat dit met en dan is het kost zo gedaan. Ja, quoi ça fasse, Ja, dan is het kost zo gedaan. Bon, mes chers, ça va être, enfin, même, monsieur. Oh, wel meer. Ja. Maar gewoon zo interview, de Kerneres. Maar gewoon nee. Ah bon? Kerneres. Carneves. Kerneres. Maman est bonne. Ja, meer zo in gouverneur, hè. Maar hoe lang gaan we dat jaar bij Marten? Ja, maar bitte. Dan draag ik het maar naar binnen. Je was er lachen, ja, voor het. Je is dat weer aan moet. Oui, je pense que c'est sa mec. Ah bon? Oui, une demoiselle Martin. Mais attends, tu pas jour, moi. Hij weet dat hij doet. Dus il y a une, puis de, Tierdu, ja, Kerneres, we willen wel lid. Carneves. Ja, Tierdu. Martin. Martin. Avant monsieur Martin Michel, mais dans les 1856. Ah ben, Breudey. Maar heel de hey, Breudey. Enfin, je pilot. Puis il y en a un peu de et voilà qu'il y a même son autre armade, et dans le tas, que c'est du avait chaud. Ah, ja, sûr. Berde, c'est de, Ja. quand même me son over. Ja. Ja, Robba, ik wil het